Zo troffen ze het man die aan. Intussen is het veld weer wat oplapen, maar wat reststikjes. En dat het goed is, vernemen de voetballers er aans niet van. Maar vervelend en apart is het wel. Want waar neemt Soks nou mee? Dat is een hele goede vraag. Wij durven het echt niet te zeggen. Qua jongensstreek is of dat het echt iemand dat nodig heeft voor het balkon of in de tuin. Zeg maar. De voetbalclub had onjef te dienen van stellerij van het gas. En van een karre, liek als deze. Daar is het gas naar alle gedachten op vervierd. Het bestuur van de club houdt zien het vast voor wat er alweer nog gebeuren kan. Maar de man die het gas onlissen, maakt je harde net botzwaar genoeg. Nou, er is nu zoveel aandacht voor. Zouden ze nog een keer komen? Ik denk dat zijn tuin vol ligt, dus... Het opknappen van het sportcomplex onder vierkantsdik in Haas had er bij 4 procedures al vertraging op roen. Daarom wordt een pad van de wedstrijden spelen op het oude sportveld om het Balkland. De verwachting is dat op 18 oktober de eerste wedstrijd hier spelen worden kan.